Het wie juster werkt goed raak bij de DA op het Jereveen. De Georgiër sloeg zijn slag. Zeg je het zelf of wie het een klant die het zegt? Dit weer een klant. Hij attendeerde mijn collega daarop. We hadden zelf dus helemaal niks in de gaten. En door middel van zijn goede optreden hebben we daar toch nog kunnen pakken. De klant die achter de dier woont. Tussen wie de politie ook inschakelen. En de eerste collega die dus het bureau uitvleeg, die zei gelijk al in de verte, dus de verdachte aandraven komen met de getuigen erachteraan. Dus die komen gelijk pakken. Later ben ik nog 3 orenmalie oppakt. Zien een tassen vol stellen cosmetica, met een weerde van meer dan €1000. De politie onderzoekt nu of de fjouwerman onderdeel uitmaakt van een bende die in het hele land actief is. Winkelui op het Jereveen komen ten zelfs in actie om de dierverij zo vol mogelijk in te gaan. Dit eerst worden de training doen aan de middenstanders, met hulp van de politie. En het gaat erom bij zo'n training dat je leert zien of iemand zich als klant gedraagt of niet. Een winkeldief gedraagt zich anders, die kijkt naar andere dingen. Die kijkt bijvoorbeeld omhoog, wat een klant nooit doet. Of die kijkt om zich heen, of die houdt het personeel in de gaten, dat soort zaken. En daaraan kun je herkennen dat je niet te maken hebt met een gewone klant. Een Perilien wienen er al zulke trainings op het Jereveen. Het aantal stellerijen is door mij 30% weer ombracht. Doel is om de training vaker te gaan, want er is een soort verlet van. Die behoefte is er zeer zeker. Vaak door de adrenaline wist eigenlijk net meer was dorst. En het is altijd leuk om naar je tips en hoe herken je de dader.